Cooper, kijk eens. Voor kerst. Je kerstcadeau, Coop. Daar is die. Oh, is die mooi, Coop? Is die mooi? Oké. Oh, wat is het? Wat heb je gekregen, Coop? Wat zit erin? Maak het maar open, Coop. Oké. Ja. Ja, Coop. Oh. Zit er wat in? Ah, Cooper. Een stokkie. Oké, dat was hem nou. Nee, Koepie. Heb je een stokkie? Waar is je stokkie? Kijk eens. Kijk eens. Volgens mij... wat een mooie stokkie, ja. Oké. Cooper heeft een stokkie. Cooper heeft een stokkie. Nou, is die niet mooi? Oh, laat zien, Coop. Laat zien. Oh, wat een mooie stokje. Ja. Ja, je moet natuurlijk het papier eraf halen, hè? Nog. Of het maakt jou helemaal niet uit. Oké. Oh, ja, Cooper heeft een stokje, ja. Zal ik dat... Oh. Coop, kom eens hier. Kom eens hier met je stokje. Laat zien, laat zien. Hey. Ah, laat zien. Heb je een mooie stokje? Oké. Oké. Oh, en smaakt die? Cooper heeft een stokkie. Oh, Cooper is blij mee, hè? Ben je blij, Coop? Ben je blij? Oh ja, zeker wel. Oké. Ja, dat papier hoeft niet, hè? Oké.